Oela. Een ritje van 700 meter. Oh ja. Oh, hey. Die heeft ons vaart erachter. Fotomoment. Wee. Oh, oh. Ja. Goedemiddag. Startmotor 1, startmotor 2 en startmotor 3. Je weet dat dat ook zo is? 100% zeker. Maar dat gaat uit naar voren. Ik heb gewoon. Goedemiddag. Stak er remmen op. Is er echt remmen? Oh, sorry. Waar zijn die remmen naartoe? Dat weet ik niet. Evacuatie. Ja, maar. Ja? Oh, goedemiddag. Hier, we hebben onze eerste. Oh, remmen. Ah, we remmen niet eens af. Nee, dat hoeft niet. Ja, zeker. Oh, ja. Oh, fijn. Goedemiddag. Hier en hier. Ja. Oh, ja. Oh, goedemiddag. Ja. Echt daar. Een beetje. We overdrijven niet. Ja. Ja, ik zie al wel nog meer. Ik heb het overleefd. Ja, ik heb het gevoel dat we wel meer naar rechts gaan draaien. Ja, dat is echt.